Hallo en welkom terug in een nieuwe video. Dit is de uitgebreide test van de Benelli TRK 702X. De initiële video die ik gemaakt heb was een heel groot succes. Ik zag het aan het aantal views. En vele van jullie komen uit Italië, Griekenland en Frankrijk zelfs. Dus ciao, bonjour en welkom in this video. Oké, laten we kijken of deze motor een yes of een no is. Ik heb gedurende 3 dagen hem getest, zowel off-road als in de stad als op de autostrade. En ik denk nu wel dat ik een duidelijk beeld kan geven van wat hij kan en wat hij minder goed kan. Zelf vind ik de remmen van de motor zeer goed. Er staat wel Benelli op, maar het zijn eigenlijk Brembo remmen. Dus de voorrem die bijt zeer hard. Daarnaast vind ik ook de spiegels zeer goed. Er zijn geen trillingen en je hebt een heel goed zicht naar achter. Ook de duotoon kleuren vind ik leuk. Dit is er de metallic groen met fluo accenten. Je hebt hem ook in andere kleuren zoals een soort desert met rood, fluorood dan en nog andere geloof ik. Een andere yes vind ik het zadel. Andere motoren die geven een optie in verlaagd zadel en eigenlijk moeten veel mensen dat wel kopen. Tot 1,80 meter zit je eigenlijk zeer goed op dit verlaagde zadel. Mocht je dan groter zijn dan 1,80 meter, ja, dan betaal je iets bij voor een verhoogd zadel, dus het is de omgekeerde richting. Vandaar toch wel een yes, want de meeste mensen zitten zo tot 10,80 meter. Nederlanders natuurlijk, jullie gaan misschien allemaal moeten het verhoogde zadel nemen. De beste test die we kunnen doen om off-road capaciteiten van deze TRK 702X te kunnen testen. Dus we volgen hier de hele tijd in de velden, een quadparcours. Ja, vol een bak met modder, je moet maar een keer kijken. Een no voor mij is de vering. Nu goed, is niet slecht, hè, maar ze probeerden een beetje de beide te laten werken. En dat lukt aardig, maar hij is eigenlijk te laag en hij maakt een raar lawaai vanaf dat je een put raakt en zo verder. Dus dat is iets minder goed. Iets anders wat ik heb opgemerkt, dat is de elektronica, of de knipperlichten. Soms zie ik op mijn scherm niks en toch staan ze nog aan. Een andere no is ook het windscherm. Dat is goed enkel tot hier en de wind komt eigenlijk dan recht op je hoofd terecht. Hij rijdt heel aangenaam op de autostrade, de wind is weg, dus je kan er echt mee toeren. Maar voor de turbulentie komt het recht in je gezicht terecht, dus veel lawaai. Maar ook als je je vizier openzet, ja, dan krijg je veel wind in de ogen, dus eigenlijk is dat niet zo aangenaam. Oh. Offroad gaat hij goed, ik heb gisteren goed getest. Ja, op zo'n wegetjes gaat het wel, maar zware enduro hier naar boven zou bijvoorbeeld niet gaan, ook omwille van de banden. Hè. Pirelli banden standaard erbij geleverd, zijn offroad zeer goed, met hun limieten natuurlijk. En onroad dan weer ook goed, maar ook met hun limieten, dus het is een 50-50. De Scorpions zijn het. Ze maken op een bepaald moment wel een geluid, zoals je snel rijdt op de autostrade. Ja, het voorbije weekend had ik het geluk dat ik bij FS Motos alweer de moto kon lenen, maar ook zij deden een quad treffen, off-road in de provincie Luik, Waals-Brabant. En ja, ik heb dat wat gefilmd en ondertussen kon ik heel goed deze motor testen, vooral het off-road gedeelte dan, want ik deed eigenlijk stukjes die ik anders niet zou komen, plus ik reed het sneller hinder om dan die quads natuurlijk te kunnen volgen. Ik moet zeggen, offroad rijdt hij redelijk goed. Ja, minpuntje blijft die vering. Een laatste yes is de prijs. Een kleine 8.000 euro. Nu met de zijkoffers en een topkoffer erbij. Aan halve prijs die koffers weliswaar. In andere landen zijn die er gratis bij. Dus voor dat geld kan je echt niet sukkelen. Ik zei het al in mijn initiële review. Nog een yes is, en we zijn hier nu eigenlijk op het einde van dag 3 waarin ik deze motor testte.
Het is middag, de zon schijnt, het zijn de voorbije dagen heel mooi weer geweest. Dat is het TFT-dashboard. Heel goed afleesbaar. Automatisch past het zich aan de lichtomstandigheden. In de tunnel wordt het dan wat donkerder. Zie je ook mooi de lichtjes. Als de zon fel schijnt, is het heel fel. Enkel als de zon recht erop schijnt en je hebt geen schaduw van jezelf erop, dan is het eventjes niet afleesbaar, maar dat is bij alle schermen, alle dashboards zo. Ook wat erop staat is zeer interessant. Je kan ook koppelen met je telefoon, de navigatie komt er dan op, je contacten en zo verder. Dus eigenlijk een heel leuk infotainment systeem, maar dat is ook de enige elektronica die de motor heeft, hè. Geen elektronische rijmodus, geen elektronische vering, geen cruise control, geen bochten, ABS en zo verder. Enkel het infotainment system en het scherm maken het een moderne motor. Ik zei het al in mijn initiële review, die jullie dus massaal bekeken. Waarvoor dank. Het is misschien ook het moment om jullie te vragen om te liken en te subscriben. Dat helpt toch mijn kanaal vooruit. Dat mijn volgende reviews weer gaan zijn over een goedkopere moto. Weliswaar niet meer over een Benelli, maar een CF Moto. Een volledig Chinese motor, maar volledig uitgerust. Eigenlijk het equivalent van een BMW GS, maar dan aan de helft van de prijs. Dus ongeveer een 12.000 euro met dan alle toeters en bellen erop. Maar meer in het review, of het komt later wel, maar ik zal het hier dan linken. Dan kan je hier kijken naar deze video. Dag, tot de volgende!